Ja, Stefan, hoe zit het eigenlijk met die liefde? Eindeloze liefde, hè? Ja, ik heb een singeltje gemaakt, de titel Eindeloze Liefde. En dat is met de ex Josh Baker zangeres Nelleke. En daar ben ik heel trots op. Nou ja, ze heeft eigenlijk een hele mooie stem. En ik wilde haar altijd al vragen voor een medewerking op een nummer. En nu was eigenlijk de tijd rijp dat ik dacht van, ik vraag haar eens. En ze zei heel spontaan ja, dus alleen maar goed. Nee, ze treedt eigenlijk al heel veel jaren niet meer op. Door omstandigheden, zeg maar. Dus ik heb haar gewoon een mailtje gestuurd, zoals dat zo mooi modern kan. En heb ik haar dat voorgelegd. En ze heeft tegen heel veel dingen eigenlijk nee gezegd, omdat ze niet aan toe was. En in dit geval zei ze, nou, doe eens gek, ik probeer het. Heb je nog meer mensen op je verlanglijstje staan waarvan je denkt van nou, daar zou ik nog wel eens een keer een liedje mee uit willen brengen? Ja, Marianne Weber bijvoorbeeld. Ja, wie wil dat niet? Hè? Dus, maar het gaat ook heel goed zo solo. Hè? Daar ben ik ook heel blij mee. Ik heb natuurlijk ook meegedaan met Bloed, Zweet en Tranen. En dat heeft heel veel publiciteit gegeven overal. En daar ken je ook heel veel mensen nu van. En zoals met die nieuwe single merk je dat ook. Dat je gewoon heel veel, als je overal komt, word je wel herkend. Ja, je komt iedereen natuurlijk tegen. Allemaal bekende mensen. En dan maak je een babbeltje mee. En dat is gewoon een happy family. Ja, dan heb je natuurlijk ook nog je fans die je toch gewoon moet bedienen. Ja, die moet ik dadelijk in een fotokaart uitdelen. Maar dat hoort erbij, hè. Als je die niet hebt, dan doe je het denk ik niet goed. Dat is juist leuk. Als mensen je waarderen en naar je toe komen een fotokaart willen en zo, dan moet je echt al tijd voor maken. Dat is beslist geen straf. Mijn zomer, druk. Ja, heel veel optredens en veel buitenactiviteiten. Ik doe ook levensliedfestivals, Hollandse avonden allemaal en zo. Dus ik ben blij dat het mooie weer aankomt. En laten we met z'n allen hopen dat het mooie zomer wordt, hè. Ik ben wel met een nieuwe single bezig, maar die komt dan in het najaar uit. Omdat deze net 3 weken uit is. Dus, zo snel gaat het ook allemaal niet. Er moet een beetje tijd hebben om zeg maar warm te draaien. Maar het klinkt natuurlijk heel zomers. En ik hoop wel dat die de zomer doorkomt. Ik in ieder geval wel.